combinatie KLM en Schiphol is een absolute voorloopcombinatie op het vlak van verduurzamen. En het mooie is, als dadelijk die doorbraak komt naar de biofuel van de toekomst, dan zijn wij de natuurlijke partner voor al die technologische bedrijven om zaken mee te doen. Dus het wordt de komende jaren alleen maar mooier en groener. KLM is al jaren een partner van het Wereld Natuurfonds. De laatste jaren werken we samen aan de ontwikkeling van een duurzaam biobrandstoffenprogramma. Dat is hartstikke lastig. Echt pionieren, want het is niet beschikbaar. Er is geen wereldmarkt voor. We doen dat samen met Sky Energy. En de specifieke rol van het Wereld Natuurfonds is dat wij zitting hebben in de Duurzaamheidsraad. Dus het WNF kijkt echt naar waar komen die biobrandstoffen vandaan. Concurreren ze niet met de voedselketen? Gaat het niet ten koste van hoogwaardige natuur? En leidt het daadwerkelijk tot forse reductie ten opzichte van het kerosine-alternatief?